Welkom bij dit maandelijks gesprek met burgemeester Henri Lemfrink van Leiden. Sinds de vorige maand is er, als het over corona gaat, eigenlijk heel weinig veranderd. Misschien zelfs wel enige verslechtering, terwijl er perspectief werd beloofd. Daar gaan we het natuurlijk over hebben. En vandaag begint ook de Ramadan. Wat betekent dat voor de avondklok? Dat ga ik zo meteen bespreken. Afgelopen maand is er ook het referendum geweest over het Roomburger Park in Leiden. Wat zegt de uitslag eigenlijk en hoe ziet de toekomst eruit? Dat ga ik vragen. En we gaan het hebben over racisme bij de politie. Want de politie heeft zichzelf een groot doel gesteld. 35% van alle personeel moet van een niet-westerse achtergrond komen in 2025. Is dat haalbaar? Is het nodig ook? Dat is natuurlijk een belangrijke vraag. Daarover ga ik het allemaal hebben met burgemeester Henri Lemfrink. Welkom. Laten we eerst naar de actualiteit gaan, want de coronasituatie die verslechtert. Ziekenhuizen die waren niet zo blij met het voortijdige leekbesluit, of in ieder geval het voornemen om te gaan versoepelen. Dat lijkt ook niet door te gaan. Maar de vier van uw collega's van de grote vier gemeenten die zeggen, die terrassen die moeten echt open, want er is perspectief nodig. We kunnen het niet meer handhaven. Steunt u die oproep van hen? Ja, ik ben het er erg mee eens. Maar je moet het wel in een breder perspectief plaatsen. Ja, er is op dit moment sprake van een derde golf. Dat wisten we overigens. We zagen het aankomen. De modellen van het RIVM hadden dit al een hele tijd voorspeld dat dit ging gebeuren. En er gebeurt wat er voorspeld was. Maar met die voorspelling weet je ook dat het daarna ook weer minder wordt. En daar zijn een aantal redenen voor. Ten eerste, als het mooie weer wordt, gaat het beter met het virus, althans met ons ten opzichte van het virus. Twee, er worden steeds meer mensen gevaccineerd, dat helpt ook. En ten derde, er zijn al best veel mensen die ooit corona gehad hebben en van nature immuun zijn geworden. Dus dat zijn de drie dingen waardoor het virus straks minder kans heeft en het beter gaat met het virus. Dat kunnen we nu redelijk goed voorspellen, want wij weten dat ergens in de zomer vrijwel iedereen tenminste één keer gevaccineerd is. En dan heeft het virus minder kans. Maar er is een verschil tussen de zomer en de terrassen binnen een aantal weken open. Dat klopt, maar je kunt wel tussen nu en die zomer zeggen van geleidelijk aan kun je de maatregelen om te versoepelen daarover verspreiden. Bovendien, bij de vaccinatie zit ook een extra accent op de mensen die het meest kwetsbare zijn. Die worden het eerst gevaccineerd. Die zitten in de vroegere fase. Dat betekent nog wel dat je in het begin een beetje voorzichtig moet zijn, maar dat je die maatregelen wel kunt spreiden over de hele periode. Toch hoor ik je niet zeggen, ik moet volgende week over 2 weken die terrassen open, terwijl ik die urgentie in Rotterdam en in Amsterdam bijvoorbeeld wel hoor. Ik vind dat op zich wel verstandig om dat te doen. Je kunt, als het mooi weer is, nu al zien dat iedereen naar buiten trekt. Dat was gisteren al even het geval, toen het echt kort geleden mooi weer was, toen een paar mooie dagen hadden. Dan zie je dat iedereen naar buiten trekt. Dan zit iedereen bovenop elkaar in het plantsoen of in het Huigpark. Dan moeten we optreden steeds. In het begin doen we dat nog heel vriendelijk. Maar wanneer het niet meer lukt omdat er veel mensen zijn, dan moet zelfs het park ontruimd worden. Dat doen we eigenlijk liever niet. We willen liever zoveel mogelijk openbare ruimte. En het voordeel van terrassen is dat ook de horecaondernemer nog even meekijkt dat niet iedereen bovenop elkaar gaat zitten. Dus eigenlijk valt er best iets over te zeggen. De vraag is eigenlijk niet zozeer hoe het gaat de komende weken qua maatregelen, maar of wij het een beetje geordend laten plaatsvinden of dat het ongeordend plaatsvindt. En ik ben voor de eerste variant, laat het een beetje geordend plaatsvinden. Dus ik ben echt voor het zo snel mogelijk onder condities openen van de terrassen. Datzelfde geldt ook voor wat dan in het jargon heet doorstroomlocaties. Er zijn bijvoorbeeld locaties als het Keukenhof, waar eigenlijk niet zo'n groot verschil is met een park. Zorg dat er niet extreem veel mensen naar binnen gaan. Als dat zo is, dan is het eigenlijk vergelijkbaar met een park. Dus zie ik eigenlijk geen reden waarom je die zou moeten sluiten. Misschien daar even over te hebben, want daar wordt nu ook mee getest. Bijvoorbeeld met de Keukenhof. Wat mij opviel, dat viel ook andere mensen op, is dat er in Leiden helemaal niet getest wordt. Terwijl we belangrijke musea hebben, andere mooie plekken die geschikt zijn voor een testfase. Waarom wordt er in Leiden eigenlijk niet gewerkt met het testen van dat soort evenementen? Nou, het is A, geen initiatief van de gemeente zelf. Het is een initiatief die vanuit het particulier bedrijfsleven komt.
die eigenlijk het idee hadden, als je toegangstesten kunt organiseren, dan kunnen er meer mensen naar binnen. Nu kunnen er nog bijna nergens mensen naar binnen, dus dat speelt vooral voor later. Als er weer mensen naar museum kunnen en dergelijke. Maar dat systeem van die toegangstesten, dat moet je nog wel onder controle zien te krijgen. En waar men nu mee bezig is, is verspreid over Nederland die toegangstesten zelf testen. Werkt het systeem van die toegangstesten testen. Ja. En daarvoor is wel belangrijk dat je die testfaciliteiten een beetje in de buurt hebt. En in deze regio is nog geen testfaciliteit. Want het gaat om een particuliere testfaciliteit die niet aan de GGD gebonden is. Want waarom is dat? U bent ook verantwoordelijk als veiligheidsregiovoorzitter voor het testen van de GGD onder andere, voor het beleid hier in de regio, voor het veiligheidsbeleid. Zou dat niet ook gewoon bij een GGD kunnen? Die heeft die sneltesten niet. Het gaat om sneltesten, omdat je heel snel ook de uitslag moet hebben. En de organisatie die dit aan het opzetten is, die wil de capaciteit uitbreiden naar zo'n 400.000 testen per dag. En dat is hun achtergrond. En dan heeft het niet zoveel zin om helemaal naar de andere kant van het land te hoeven reizen voor die sneltesten. Dus dat is datgene wat speelt. Het is ooit begonnen in het gebied rondom Amsterdam en dat zie je ook wel weer terug, omdat daar ook nu de meeste testcapaciteit beschikbaar is. Dus de meeste testen van de testen vinden daar plaats. En er zijn er maar heel weinig die daar buiten zitten. Ik zou er aan de andere kant ook weer niet al te treurig over zijn, want het gaat maar om een beperkt aantal activiteiten. En bovendien kun je je natuurlijk ook nog wel afvragen hoe zinvol deze tussenfase is op het moment dat je kunt inschatten over hoeveel maanden de meeste maatregelen alweer van tafel zijn. Ja, want wordt dat, wordt dat een testsamenleving als die maatregelen van tafel zijn? Of wordt dat gewoon weer? Nee. Ik verwacht uiteindelijk dat in het najaar heel veel van de maatregelen eigenlijk gewoon niet meer bestaan. En dan is de vraag of je zo'n toegangstestensysteem, of je dat nu voor een paar maanden helemaal moet opzetten of dat je dat achterwege moet laten. Ik zie daar eigenlijk niet zo heel veel voordeel in. Actualiteit nog, deze week begint ook de Ramadan. Elke avond na zonsondergang wordt er dan traditioneel veel gegeten samen. De avondklok die geldt op dit moment. Wat verwacht u daarvan? Want heeft u daarover gesprekken gevoerd met de Marokkaanse of Turkse gemeenschap in Leiden? Ja, ik heb ze pas geleden nog een brief gestuurd. De Marokkaanse en de Turkse gemeenschap, de moslimgemeenschap, heeft zich eigenlijk heel goed aan de maatregelen gehouden. In sommige steden is het aantal mensen dat besmet is geraakt met een moslimachtergrond relatief groot geweest. Dat valt hier heel erg mee. Al vrij snel hebben beide Marokkaanse moskeeën en de Turkse moskee besloten om niet te veel mensen toe te laten, om heel veel dingen online te doen. Mensen op te roepen, vooral voorzichtig te zijn. En dat heeft eigenlijk wel een goede uitwerking gehad. En daar ben ik nog steeds heel erg blij mee. Dus ik heb hen ook gevraagd om daar ook weer goed over na te denken, dat dat ook met de Ramadan nu op een goede manier gebeurt. En ik denk ook dat dat wel zal gebeuren. Want ik heb groot vertrouwen in de gemeenschappen hier, dat ze daar verantwoord mee omgaan. En iedereen ziet wat er op ons afkomt. Namelijk dat het over een paar maanden echt grotendeels voorbij is. Dus dan moeten we nog eventjes doorbijten. Ja, maar voor zo'n groot feest, of zo'n groot en belangrijk feest voor de moslimgemeenschap als de Ramadan, kan ik me voorstellen dat één iemand kunnen ontvangen. Zeker voor oudere mensen die alleen wonen bijvoorbeeld, en die waarvoor dit echt het hoogtepunt van het jaar is, dat dat niet haalbaar is. Nou ja, kwestie van niet haalbaar. Ik denk dat de mensen zo verantwoord mogelijk hiermee om moeten gaan. En tot op heden zie ik dat ze zich heel verantwoord gedragen. Ik heb zelf ook kennissen in de moslimgemeenschap en ik zie wel hoe lastig dat is. Maar dat geldt eigenlijk voor iedereen. We moeten er nog wel eventjes doorheen. Ja, en gaat u extra handhaven, juist nu met het oog op de Ramadan, dat mensen ook 's avonds zich aan die avondklok houden? Nou, extra handhaven, dat gaat bijna niet, want alle capaciteit wordt al ingezet. Dus je moet ervan uitgaan dat de mensen hun eigen verantwoordelijkheid primair moeten nemen. En daar gaan we ook vanuit. Iedereen snapt heel goed waarom de maatregelen er zijn en dat het nog even nodig is. En daar moeten we dan maar vanuit gaan. En voor de rest, ja, er wordt op de avondklok gecontroleerd nog steeds. Dus dat zullen we ook de komende weken blijven doen. Ja. We gaan het hebben over het Roomburgerpark referendum, want tijdens de Tweede Kamerverkiezingen was er ook aandacht voor dat Roomburgerpark, dat befaamde stukje groen in Leiden. Nou, de uitslag is bekend. Een grote meerderheid die zegt wij zijn tegen de plannen van de gemeente. Was dit referendum voor u een succes, als u er nu op terugkijkt? Nou ja, het is altijd een succes als je ziet dat zoveel mensen aan deelnemen.
En dat was, vond ik mooi, moet ik eerlijk gezegd, om dat te zien. Wat ik altijd jammer vind bij dit type referenda is dat altijd wel heel duidelijk is wat er gebeurt bij ja, maar minder goed wat er bij nee gebeurt. En daar gaat iedereen de uitslag interpreteren. Ja. En dat maakt het altijd wat ingewikkelder. Dus persoonlijk ben ik altijd meer voorstander van een keuze tussen twee complete plannen waarbij je in beide gevallen kunt zeggen, als het A of het wordt B, dat je dan precies weet wat er moet gebeuren. Dus dat vind ik altijd wel een beetje jammer. Want waarom is dat niet in dit geval gebeurd? Ik had dat ook op mijn lijstje, daar is het eerder ook wel over gegaan. Omdat het zo niet voorgelegd was. Er was een voorstel aan de gemeenteraad en daar is een referendum over aangevraagd. Dat mag ook. Dus daarom is dat zo. Er was geen alternatief plan. Er was gewoon, we doen dit of we doen het niet. Ja. Maar het niet doen betekent dan vervolgens de vraag, wat kan dan wel? En daar weet niemand een antwoord op. Vandaar dat je ook in het laatste raadsdebat al zag dat partijen zeiden, ja, maar wij vinden dat dit wel kan. Ja, stond ook in het voorstel en mag ook niet doorgaan. En hoe ga je daar dan mee om? Een beetje shoppen in het voorstel. Exact. En dat zie je dat gebeurt. En dat maakt het wel lastiger, moet ik eerlijk zeggen. Maar goed, daar hebben we mee te dealen. Op dit moment is die uitspraak zoals die was. De gemeenteraad heeft op grond daarvan het voorstel verworpen. Heeft de meerderheid van de kiezers gevolgd. Zo hoort het ook, denk ik, in een democratie. Ja, en nu is het een kwestie van de boelen weer bij elkaar vegen en te kijken hoe gaan we daarmee verder. Duidelijk is dat er geen extra veld op die plek kan komen. Dus dan moet de gemeenteraad een aantal uitspraken die ze eerder gedaan heeft tegen het licht houden. Hoe gaan we om met extra veld voor hockey? Doen we dat wel, doen we dat niet? Waar dan? En hoe gaan we om met vergroening in de wijk? Willen we daarvan overeind houden? En het derde punt, er is budget over. Nou, dat is ook fijn natuurlijk in deze tijd. Dus dat is ook de vraag, wat gaan we daarmee doen? Ja. Dus die vragen moeten we allemaal beantwoorden. En is dat aan de gemeenteraad of komt dat bij u in het college met de wethouders aan bod en stuurt u weer iets aan de gemeenteraad binnenkort? Ja, zo zal het wel gaan. Er zal over de verschillende onderdelen wel een soort discussienotitie naar de raad gaan. Ja, we hebben binnenkort weer de meerjarenbegroting en het geld zal in dat kader wel bediscussieerd worden. Waar wordt het voor gebruikt? Zal vast goed van pas komen, ook extra geld? Zeer, zeer, zeer van pas, want ja. Het is best spannend op dit moment. Even terug nog naar het opleggen van 2 of 3 opties voor een referendum. Hoe zou het moeten gaan zodat we dat de volgende keer wel kunnen doen? Is daar een procedure voor of is dat gewoon niet mogelijk in Leiden? Ja, het kan wel. Ik bedoel, zelfs bij het burgemeestersreferendum lukte dat om te kiezen tussen A en B. Dus dat kan. Het kan. Je kunt ook in de huidige regels dat doen. Dat is makkelijker als de gemeente het initiatief neemt. Want als je het initiatief neemt voor een referendum, dan kun je het ook zo klaarmaken als je wilt. Wij kennen ook de mogelijkheid dat burgers de vraag om een referendum neerleggen. Ja, dan vraagt men eigenlijk meestal om iets af te keuren, om ergens tegen te zijn. Maar door dat te doen, weet je nog niet wat er wel moet gebeuren. Dus ik denk dat we deze variant voorlopig wel gewoon houden als variant waar we mee te maken kunnen krijgen. Ja, en een variant waarbij burgers om iets vragen en waarbij dus eigenlijk de gemeente wordt opgeroepen om 2 plannen aan te leveren waar tussen gekozen kan worden, dat is wat lastig. Ja, het is ook wel wat lastig omdat het maken van plannen veel geld kost. Dat betekent dat wanneer je alles dubbel doet, dat betekent dat je heel veel geld aan plannenmakerij uitgeeft. En elk euro die je aan plannenmakerij spandeert, kun je niet aan de inhoud spanderen. Ja. Dus dat gaat altijd ten koste van de kwaliteit van het plan. Dus het is de vraag of dat altijd verstandig is. Ja. Ten derde van deze uitzending. Vanuit de nationale politie is een doel gesteld. 35% van de politie moet in 2025 van een niet-westerse afkomst zijn. U bent verantwoordelijk ook voor de inzet van politie hier in de regio, in Leiden ook. Is dat nodig om zo'n streng doel te stellen, dat de politie dat nu doet? Ik ben niet meer verantwoordelijk voor het beheer van de politie. Inderdaad, dit gaat om een beheersvraag. Maar heb er natuurlijk wel mee te maken. Het is verstandig als politie om beter een afspiegeling van de samenleving te zijn. Het is belangrijk omdat je de verschillende groepen waar je mee te maken hebt ook goed moet kunnen begrijpen. Dat je hun gedrag beter kunt analyseren en daar beter een antwoord op kunt geven. Dus vanuit die invalshoek is het gewoon echt heel prettig. En dat merken we nu al wel, want we hebben gelukkig heel veel agenten met een niet-westerse achtergrond. En van hun kennis maken we heel vaak gebruik. En daar zijn we ook blij mee. Dat zijn mensen waar we ook echt heel veel aan hebben.
En het is ook belangrijk dat de bevolking zich ook herkent in de politie. Dus ook vanuit die invalshoek is het belangrijk dat er sprake is van diversiteit bij de politie. Maar waar loopt u dan nu tegenaan dat het nog meer moet? Want het is nog lang geen 35% hier in de regio, ook niet elders in Nederland. Waarom moet dan die extra stap worden gezet omdat u nu ergens tegenaan loopt? Om datgene wat ik net heb gezegd, het is verstandig om beter kennis te hebben van de verschillende groepen. En het is belangrijk dat de groepen zich kunnen herkennen, ook in de politie, dat het ook hun politie is. Dus en dat is nu nog niet het geval? Ik denk dat dat voor sommige groepen nog onvoldoende het geval is. We zien dat ook bij vluchtelingen, die vaak een heel andere politie hebben meegemaakt in hun land van herkomst. Dat zij bang zijn voor de politie en derhalve ook liever daar uit de buurt blijven. En dan is het alleen maar fijn dat iemand je ook een keer in je eigen moederstaal kan toespreken. Iets kan uitleggen wat ingewikkelder wordt. Dat komt de samenleving alleen maar ten goede. Ja. Loopt u er in de handhaving of bij het inzet van de politie in de openbare ruimte tegenaan dat er geen afspiegeling is altijd van de samenleving? Merkt u dat in de praktijk? Ja, kijk, ik ben nooit zo van die exacte percentages. Die worden ook vooral genoemd om te zeggen, we zijn er nu nog niet, we noemen een percentage, zodat we die kant op gaan. Dat hoeft voor mij eigenlijk niet per se, maar ik snap wel wat de beweging erachter is. Dat geldt overigens niet alleen tussen niet-westers en westers. Het gaat ook om de vraag hoeveel vrouwen werken er bij de politie. Mag je homo zijn binnen de politie en kan dat dan ook? Welke cultuur heerst er binnen de politie? Dat ook mensen met een andere achtergrond zich daar prettig in voelen en dat ze goed kunnen werken. Nou, al dit soort thema's spelen een rol. En dat is belangrijk dat wij daar voldoende aandacht aan besteden. Want ik denk dat de politie er beter van wordt. Kunt u dat concreet maken? Ja, ik zoek een beetje naar dat concrete, ook hoe dat op straat ook, hoe dat merken. Als je bijvoorbeeld merkt dat Marokkaanse jongens op straat vervelend doen, en dat gebeurt soms in groepen nogal eens, dan is het fijn dat zo'n Marokkaanse agent zo iemand kan aanspreken. Die voelen ze toch meer als, dat is iemand van ons. En die kan misschien makkelijker contact maken en binnenkomen bij die jongens. Ja. En geldt dat ook, want u zei net, ik ben niet verantwoordelijk voor personeelsbeleid bij de politie. Dat bent u wel voor de gemeentelijke handhavers. Heeft u daar eenzelfde strategie of percentages uitgedacht? Ja, de groep is te klein om dat steeds in percentages uit te drukken. Maar we zien wel dat het aantal vrouwen toeneemt. Dat vinden wij prettig om dat te doen. We hebben ook wel een paar mensen met een niet-westerse achtergrond. Maar dat is gezien het beperkte aantal BOA's ook weer niet zo makkelijk om dat in percentages uit te drukken. Ja. Maar speelt daar dus, is dat zo'n vergelijkbare trend die nodig is bij handhaving? Het is te klein. Het is te klein. Ja, maar je speelt de vertegenwoordiging bij de politie. Is dat even belangrijk als bij handhavers of is dat ook een andere rol die zij vertegenwoordigen? Ja, kijk, je moet je realiseren dat de handhavers, die houden zich vooral bezig met leefbaarheidsvraagstukken. Die zijn toch iets minder intensief als de vraagstukken waar de politie mee te maken heeft. Dus het is wel van belang, maar bij de politie is het nog belangrijker. Ja. Bent u in 2025 degene die de politie erop aan gaat spreken als dit niet gelukt is? Nou, het is een eigen doelstelling die ze zelf hebben geformuleerd. Dus dat betekent dat de eigen organisatie hen er ook maar op aan moet spreken. Bovendien, het beheer van de politie ligt niet meer bij de burgemeesters. Die ligt nu bij de minister. Dus dan zou de minister dat moeten doen. Ja, u volgt het en u bent blij dat die ontwikkeling er is. Moet ik zo zeggen. Ja. Dank u wel. In mei dan spreek ik u weer. We gaan 4 en 5 mei vieren. We gaan Koningsdag vieren. Ja, allemaal ingetogen waarschijnlijk. Hè? Zeer ingetogen, ja. Ja, hoe ziet dat eruit? Allemaal online of kan er iets gaan plaatsvinden, denk ik? Ja, voor Koningsdag zullen wel beperkte activiteiten voor kinderen kunnen zonder dat het een evenementkarakter krijgt. Ja. Dus allemaal weer echt een corona-koningsdag. Ja. Woningsdag werd het vorig jaar ook wel genoemd. Dank voor deze maand. Tot volgende maand. Dit gesprek wordt deze week herhaald op Sleutelstad TV. En is ook terug te kijken via sleutelstad.nl.